De situatie met de containerramp wordt opschaald naar grip 4. Dat is een code van de belutsende instanties, zoals bijgelijks de gemeente, de provincie en de veiligheidsregio. En die houdt aan hoe volle prioriteit de ramp krijgt. Het is met name een kwestie op papier. Er is nou meer helderheid over de aansturing van alle help. De leiding is in handen van Ver Kronen als voorzitter van de veiligheidsregio Friesland. We doen natuurlijk al vanaf de eerste dag de burgemeesters van de Wadden voorop. Met al die medewerkers van hun en de vrijwilligers. Heel veel om de schade te beperken. Maar er moet nog veel gebeuren. Het kan nog wekenlang doorgaan. Er zijn nog veel containers niet boven water. Er komen schadeclaims. Er moet van alles geregeld worden. En dan is een geordende coördinatie, grip 4 heet dat dan, met Rijkswaterstaat, met allerlei andere instellingen. Dat maakt het makkelijker. Vanuit verschillende hoeken kwam erop om de situatie op het water te roepen tot nationale ramp. Dat is net nedig, zegt Kronen. Nou, we mochten alles al doen wat we wilden en hier wordt ook niet op een dubbeltje gekeken. Maar het is niet een kwestie van geld, het is een kwestie van mensen organiseren. Het is een kwestie van ook goed kijken wanneer komen die containers boven water. Hè? Daar zet Rijkswaterstaat de helikopters voor in en andere dingen. Dat je kan voorkomen dat ze weer aanspoelen als dat al lukt. Dus daarmee zitten we best goed op één lijn en dat zitten we eigenlijk al vanaf dag 1. Intussen wordt de kritiek op de oerhiet heel iets voeler. Hier er net eerder opschaald worden matten en is de ramp met de containers ontnota wel goed gecoördineerd. Belutsende organisaties zoals bijgelijks de Maritieme Academie en de Vaartvereniging vinden van net. Als we eerder weten hier dat het afval door de gaten naar binnen kwam en we hier en daar wat garnalenkotters hond, dan weer dat volle makkelijker geweest om dat op te rommen. Nou leidt het oer alle platen verspreid in het hele gebied. Je sust het oer al. En van de platenhelling is vanzelf volle moeilijker dan opvisken. Ik heb mist een sterke sturing vanuit het ministerie. Op eigen initiatief van de burgemeesters is het Defensie kwam. Maar ik heb bij Infra en Wettersteed, Infra en Milieu, die binnen de hele week stilwest. Inlandse zaken, dus de hele week stilwest. Misschien wel achter de coulissen, maar in ieder geval net zichtbaar. Ik kan het trouwens concluderen dat de coördinatie over het geheel van het gebied zoek is. En er is nog een prot onduidelijk over hoe het Sabarrakoor dat er haast 300 containers de zee invallen binnen. Later deze week zal bekend worden of de Onderzoeksraad voor Veiligheid een officieel onderzoek instellen zal naar de ramp met het containerschip MSC Zoe. Op de Maritieme Academie in Haas leren ze studenten hoe het er op de grote vrachtschepen om gaat. Docent Jetse Stienstra had jarenlang op internationale vrachtschepen werken. Hij had wel een idee hoe het vriendenweekend zou misgaan koer. Wat het om gaat is dat sommige containers die, als die heeg staan, die maken zijn hele grote bewegingen, een soort slingering van het schip. En als die onderste container dan in een bereikt als het ware, dan komt die hele stapel mooi. En dan herkent dat het als een soort domino-spel omdondert. Ja, en dan een heel soort binnen natuurlijk in zee te landen komen. Nevens Stienstra bedaar je alle jaren zo'n 15.000 containers in zee, maar is het dreig om dat aantal naar onder te brengen. Ja, ze binnen altijd natuurlijk ons beziekje wat kunnen we doen om het veiliger te maken. Maar het is een kwestie van natuur en wat de meesten kennen. En dat botst natuurlijk nog wel eens. Rijkswaterstaat had ontnota een dikke 200 containers op de waaier van de Noordzee Finekin. Met de stormopkomst kunnen die zomaar inbreken. Nou, geen mens weet wat een container onder water doet, maar we weten wel dat het hier net zo diep is, een grote storm, grote golven, dat die hele waaien die wordt omploegd, maar de containers. Het is te hopen dat ze dichtbloeien, dat ze lissen bloeien in het zon, maar de kans dat ze druwen, zweven en iepen gaan en dat de rotzooi er weer uitkomt is groot. Dus waren we vrijwilligers nederhaast? Ja, dat klopt. Een heel soort volgens mij. Ja. En dat zullen wel een skofkut worden. Er is een geval bekend van een container met printers en van die kaartritjes. Die is in 2014 in Oorgang. En we zijn nu 2000 en ze spelen nog steeds om. Dus dat best nog net samen van houden. Arjen Mintjes verwachten dat in de rin van Tiesdy een nieuwe lading ontwort van de zeecontainers onspielen zal. Het waardgebied houdt voor vannacht en morgen dus opnieuw het vast. Er wordt een hudde wie verwachten. In combinatie met springtij is de vraag hoe de containers die nog net ongespeeld binnen haar houden zullen. En op de Waardzee, op de veerboot naar Skilge, is verslagjouwer Remco de Vries. Ja, Remco, door best dus onderwijs naar het eiland. Wat doen ze daar op Skilge om tarret te wezen op het stormige waar?
Nou, de centrale coördinatie dat gebeurt op dit stuit natuurlijk in Ljouwert. Maar hier op het eiland zitten de wichtigste instanties op dit stuit bij elkaar om eens uit te vinden hoe ze het correct aanpakken zullen. Vannacht, als het stormt en het wetter omheen komt, maar ik vooral wanneer morgen het luchter weer is en duidelijk wordt hoe vol er ongespeeld is. Daar moeten ze besluiten nemen en zien hoe ze dat correct aanpakken zullen. Ja, en ze zorgen dus kritisch naar die situatie met die containers. En hoe die containers, hoe is de situatie daarmee? Lezen die nog op de bijem of speelt er nog wat aan? Op dit stuit krijg ik nog wel eens een signaal van Bikeleaks Ameloon. Daar heb ik begrepen dat daar weer een container ongespeeld is. Er speelt ik nog heel tijd nog wel wat lieds gewot on hier op de strand. Net een heel soort, maar in principe gaat het dan echt om lieds gewot, like als een t-shirt of Rijden One. Het is de vraag dus wat er nou correct gebeurt vandaag. We zien het even daar. Er is nu al een soort wien. Wat is die inschatting? Wat zal er gebeuren met de containers die het nou nog onder wetter lezen? Nou, door die wind is het uiteraard krijgen we een wilde zee. En niet alleen on het oppervlakte, maar ook onder water. Daardoor komen die containers mogelijk in beweging. En als een container dan in een ontjepte komt, kan er hier springen. Waardoor er weer een heel soort gewot ongespeeld vrijkomt. En dan zien we misschien wel dezelfde situatie die we al hier. Daar ben ik als eerst benauwd voor.